Hoe is het ringrijden ontstaan? Hup, de auto in. Op weg naar de deskundige. Ik heb 55 jaar de ring gereden en ik ben 13 jaar voorzitter geweest van de Zeeuwse ringrijdersverenigingen. En ik weet waar het vandaan komt. Nou, het antwoord op de vraag is helemaal niet zo moeilijk. Het ringkring komt af van de ridderspelen. De geschiedschrijving die meldt voor het eerst in 1767 dat er een toernooi was in het abdij in Middelburg. Daar hebben de boerenzoons op Wolgen dat afgekeken. Die hebben er een soort ringkring van gemaakt. En dat deed ze in hoofdzaak met de kermessen op elk dorp dat toen het titel nog was. Boerenknechts die hadden dan een mooie ontspanning opgetiet. En zo is dat ringkring verder gegroeid. Maar waarom hoort dit dan bij het Zeeuws DNA? Het is iets meer sport geworden, enzovoort, enzovoort. Maar de kern van de zaak is nog altijd hetzelfde. Fijn. Weer een stukje Zeeuws DNA ontrafeld.